Het is gratis, dus we gaan er gewoon heen. Ja. 2 dagen vrijgenomen. Ja, Joert dus en Moornek. Morgen ook. Dan kan ik morgen lekker uitslapen. Ik sta op dit stuiten. Jongen, Shani. Dus die is hier al even. Ja, het was hier om 10 uur al. Ja. En Joklo hier on time. Tot vanavond 11 uur. Hoe is het om hier nu te wonen, Tineke? Ja, ik vind het fantastisch. Ik vermaak me super, moet ik zeggen. Er gebeurt van alles voor mijn deur. Ik hoef nergens voor weg te gaan. Ik heb net al eten gehad en drinken gehad. En ik vind het wel goed zo. En het huiske? Hoeft ook niet. Nee. Maar Joon, elke keer die naar muziekfeest op plein komt, die kan even zwaaien naar jou hier achterop. Ja, zeker. Ik zal terugzwaaien. Nou, ik heb het nog nooit meegemaakt. Ik denk, ik wil het meemaken. Ik vind het geweldig met al die artiesten. Ja. Zit er een favoriet tussen? Jannes. Jannes. Jannes.